De sjocht het hield iets vaker. Ben met een elektrische fiets. Misschien was de stoof vroeger nog kilometerstraapje op die gewone fiets. Maar deze leerling van het Tjalling Koopmanscollege in Hudegariep binnen een stuk sneller op squallen. Het is gewoon makkelijker en ja, als vriendinnen het zwaar hebben kunnen ze je arm vastpakken om mee te trekken. Mijn eigen was kapot gegaan, dus ik had die van mijn moeder gekregen. Eerst moest ik vanaf ons huis, Oudkerk, moest ik naar school, hier dus. En dan moest ik nog naar een manege, dat is dan een uurtje fietsen op elektrische fiets. Dus dat was dan veel langer op een gewone fiets. Ik heb een nieuw als cadeautje van mijn opa en oma gekregen. Ja, omdat ik dacht dat het heel ver naar school was, fietsen en mijn ouders ook. Dus dachten ze, dan kopen we een elektrische fiets. En hoe ver is het? 8 kilometer. Nee, ongeveer 10 kilometer. Het is gewoon veel makkelijker als de Tjennevini mast. Waar vorig jaar een elektrische fiets aanschaffen woe, moest de man op wacht zijn om het Chinese onderdeel net lever bewinnen. De varje is intussen weer op peil. En dat is maar goed ook, want de elektrische fiets is nog populairder geworden. Dat merkt ook deze fietsenhandelaar verderop in Hudegariep. Het gaat een prutte ten koste van de auto. Zeker met deze benzineprijzen. Dus een hele prutte mensen ben oerstapt op een fiets, e-bike. Gewoon een fiets gaat dan wat te zwier, Hudewien. Dan pakken ze een e-bike, fietst makkelijker. En ja, ik de squallenband beginnen nou inderdaad wat meer elektrisch te fietsen. Dat zien we nou ook heel duidelijk. Terpstra verkeert met zo'n 60 tot 70% meer elektrische fietsen als 10 in lijn. Het aanbod van de gewone fiets is zelfs halfjerre. Zou dat dan betutten dat een normale fiets aanst uit het strijdbeeld verdwijnt? Helemaal uit de mode net. Maar het aanbod wordt volle lietser. De vreeg is ook minder. De fabrieken gaan natuurlijk minder meidje. En ja, dat rent het weer om. En zou je nog waarom willen naar een normale fiets? Nee, het gaat volle makkelijker met een elektrische. Nee, dit is wel heel makkelijk, ja. Ik zou het niet heel erg vinden, maar ik zou dit ook wel fijner vinden. De laatste fiets ik op een normale fiets en dat was toch wel zwaarder. Het liefst gewoon wel een elektrische fiets.